De envelop met de aanslag voor de waterschapsbelastingen valt één keer per jaar op de mat. Maar waarom betalen we eigenlijk waterschapsbelasting? Waar wordt het geld aan besteed? Waterschap Drents-Overijsselse Delta, WDO Delta, werkt aan voldoende water in landbouw en natuur en aan schoon water in stad en land. Ook aan veilige dijken en bescherming tegen wateroverlast. Dit werk brengt kosten met zich mee en daarom betalen wij waterschapsbelasting. Die bestaat uit twee delen, watersysteemheffing en zuiveringsheffing. Ons werkgebied strekt zich uit van Assen tot en met Deventer. Bestaat uit bijna 7100 kilometer aan sloten, kanalen, rivieren en andere watergangen. Dit noemen wij het watersysteem. Met de watersysteemheffing zorgen wij voor veilige dijken en droge voeten. Daarmee wordt alles betaald wat nodig is om wateroverlast en watertekorten te voorkomen. Zoals wat? Denk bijvoorbeeld aan de bouw van nieuwe gemalen, sterke dijken en kades, het verbreden van sloten en het aanleggen van waterbergingen. De zuiveringsheffing is de belasting die wij gebruiken om al ons vieze afvalwater schoon te maken. Vervuiling ontstaat door af te wassen, te douchen, de was te doen en de wc door te trekken. Alle huishoudens en bedrijven die afvalwater lozen op het riool betalen hiervoor dus zuiveringsheffing. En dus maakt ons waterschap in de rioolwaterzuiveringsinstallatie van het vieze water schoon water. Water dat dezelfde kwaliteit heeft als het water in sloten en kanalen. Daar betaal ik dus belasting voor aan mijn waterschap. Maar waarom staat er dan GBLT op de aanslag? Om het werk van WDO Delta mogelijk te maken, betalen inwoners belasting. Belastingkantoor GBLT heft en in deze waterschapsbelasting. Vandaar dat u de aanslag en factuur van GBLT ontvangt. Op de achterkant van het aanslagbiljet en op de website www.gblt.nl vindt u meer informatie over belastingen. Maar waarom betaalt mijn buurman minder dan ik? Dat komt omdat u niet alleen woont. En uw buurman wel. Alleenstaanden betalen voor zuiveringsheffing een verminderd tarief. Inwoners die een huurhuis hebben, betalen ook minder watersysteemheffing dan zij die een eigen woning hebben. U betaalt dus waterschapsbelasting om uw gebied droog, veilig en leefbaar te houden. Wilt u meer weten over het werk van uw waterschap? Lees dan de bijsluiter bij de aanslag of kijk op www.wdodelta.nl bij kosten voor water.